Ik is op pad met vrouw te zien. Jouw vrouw? Ja. Kijk eens aan, wat is de papa dat ik jou nou wat dank jou? Kijk, was jouw vrouw geweest? Ze heeft haar afgewacht en weggesmeed. Dan moet jij niet aan andere mensen lekker getrouwd zijn, liever je elkaar te maken, hoor. Kijk eens aan. Ze met je getrouwd al. Nee, Anthony. Oh, kom je? Anthony zegt. Namens vrouwen, met nappie. Wil ik hier aan een vrouw geparty? Oh, shame. Because why? Ik is bij jullie vader. En daar zal niemand een Afrika komen. Maar kijk eens aan. Zie dat jij een single en ik een single, zo hoe lekker dat ook kan lekker gaan mingelen. Wat is het? Nou, waarom ben je niet een man zijn? Man! Wat praat jij nou van? Man! Kijk eens aan, wat laat ik nou wat dan vertellen. Die ekker, change man, zo plak, points en condensen. En, number 2 is, die ekker overal vallen. En die ekker zelfs vallen. En, als hij niet wel recht zei niet, als hij van het scriptje toe, want die ekker, mocht je me dan wat stanken, so wat zeg jij? Ik niet, maar moet me schaam nou niet. Nee, jij was een popsnoek, jij man. Nee, dan maar. Oh, vrouw. Als je er niet, ik zie nou steeds van die en niet, maar gaat hij zo, ik moet maar direct voor laten. Hé, Salam. wat zoek jij zo? Oh ja, ik heb Giaan gebracht voor die kind. Jou gebring vir die kind. Ja. So jy realize nou maar eers dat is 'n kind. Ja? Ja, because my mama alles het weggebracht. Nou is ik van nou. En nou kan ze me niet meer wegvaren. Kyk eens in die. Kom aan. Ons kan beter geslaap die binne. Want ek sien net so oor aan hulle op die grond op hulle af. Present voor die kind. Kijk eens, Salat, ik zal maar nog één ding recht krijgen between ons twee. Ik wil die roekie. Kijk eens, jij wil nou maar eerst te naderen komen. Waar was jij al die andere tijd geweest, hè? Om je draait. Kijk eens, ik heb nog steeds met jou, man. Is jij één dag naderen gekomen? Omdat ik kijk of wij kunnen een stukje brood eten? Nee. Wie was daar vaak geweest, hè? Ik heb geen partijpie. Ja. Ons was alle jaren daar vaak geweest, man. Ik wist. Wat ik is nou hier. Nou. Ja. Nou is te laat. So jy kan nog goed wat en loop. Okay. Want ek soek jou vir jou iets aan jou, okay? Oké, niet nou niet meer, maar. Ach, kom maar, kom uit. Maar dan jy kan nou maar van nader kom en alles kom join. Oké, vooruit. Kan je dat doen? Ja. Hallo, waar zit jy? Nee, nog een keer, maar dit is ja Nee, niet. ik was op een niet jou dat lang geen realiteit. En loop, bij weg. Woe. Kijk,
Kijk eens uit, nee, ik zal je niet, maar het is dingen, maar ik zit nou tijd voor jou, niet, oké? Maar anyway, oké, nou, Peter, ik moet weer overbrengen, maar van lunch. Lunch? Nou, nou, Peter, hoe maak je het op varen? Als die ene, moet ik nou praten of moet ik zacht praten? Moet je niet zo worry, man. Oh, nou, die ene wil je op een telefoon. Nee, we kijken eerst even bij Java. Ik vertel maar net wat ik gezien heb uit Alm. Praat jou ook, luister. Kijk, wie was hier geweest? Wie aan die ene? Gimpie. Wie aan die ene? Gimpie. Dat is man. Dai. En wat is die dan niet? Maar wacht even, maar op je vertel, man. Hoe niet praat aan die ene? Gimpie kom ons nou hier aangestapt. Oh, napie staan bij het ja. Morning, Gimpie. Nou, zonder een gehangen en die elkaar is daar. Nou, maar ik was zo loe. Toen die elkaar plek aan mij gezegd, toen was hij voor een tijd. Ja, maar dat is die Ali. Dat is die Ali. Die worstenpassen is paar 3 uur lang het al aan die huis gebleven. Paar 3. Hoe laat je hij? En toen wat hij uitkwam, toen hoor je man smile, zo zei Sarah. Ja, wat tel je dan met waarom zij waar zijn? Ik niemand het gaat zo, waarom moet je aangaan? Je bent zo bereikt waar is, waarom moet je aangaan? Dat dan nam dan toch aan. Als ik dan zo gaat, ja, mij gaat ook maar maken, lekker laat. Ali, je nou je bereid, man. Ali, heb je al je bereid? Dat, gooi je achterwereld arbeid doen, ja. Kom aan. Maar wat gaat er nou aan? Wat gaat nou aan? Wat gaat nou aan? Kijk je terapie, wat is Gimpie kon doen? Gimpie, ja. Hé, wanneer laatst heb ik voor Gimpie gezien, hè? Wanneer laatst? Nappie, ik kan hem nog rijden juisten. Nou, wat is hij kon doen, man? Hé, wat is hier? Kijk je Nappie. Jij weet, wat moet de lieve Jonah Gimpie geven? Jij weet het, wat nee. Ze gaan hem nog altijd een juiste vrouw. Hij was hier geweest. Nou kom dan, man. Prik, wat is hij kon doen? Maar ik moet niet naar mij toe gaan komen, man. Hij is jou gebracht voor die kan. Wat gaat dit doen zo aan voor jou? Voor die kan? Jou. Nappie. Dijken is al 17 jaar oud al. 17! Wat 17 jaar en hij kan zonder een paar gebleven zonnig jaar. Wat wil je dan overbrengen, hè? Zij moet nog kanalen niet voor Tyfie dat Gimpie was hier geweest, man. Zij weet toch dat Tyfie weer aan, man. Hij lijkt hier voor Gimpie niet kanalen, maar moet... Wat? Ik moet hier wat Tyfie zien. Kijk eens naar Pie. Ik zal trouwens niet wat Tyfie te zien. Wat zij met dat groot voorkop van jou gaat. Something to take the body,